Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Kulturu TV hier mensen, we staan hier op de markt en we komen een bekende meneer tegen. Ook wel bekend als man van de straat. We willen het hebben over de actuele ontwikkelingen in Suriname. En deze meneer heeft altijd een uitgesproken mening omtrent de ontwikkelingen. Wat kan u van zeggen? Voordat we verder gaan wil ik alvast de Surinaamse bevolking groeten. Man van de straat groeten ieder. In het bijzonder de Surinamers met hun hart op de juiste plek voor ons geliefd land Suriname. Maar als man van de straat zo kijkt naar de ontwikkelingen in Suriname, dan vind ik dat bepaalde dingen nog niet in place zijn. Omdat ik het graag had dat deze zittende regering ervoor zou zorgen dat de cambio's alvast zouden sluiten. Omdat met de cambio'shouders in Suriname hebben we altijd een probleem. Ja, toch, want zij zorgen ervoor dat de koers naar boven stijgt. Dus ik zou de president zeggen dat het beste dat je kan doen, laten we een systeem creëren om die hele KBO gebeuren te stoppen. Zodat de centrale bank, al maken we bijvoorbeeld units en die units plaatsen op bepaalde hoeken van Suriname, dat ieder weet dat je geld richting de Surinaamse bank gaat. Omdat de geldwisselaars, die zorgen ervoor dat de koers dagelijks, zij bepalen dat vandaag is de koers 43, morgen is het 50, overmorgen is het 60. Dus mevrouw Simons van hieruit, ja, probeer een systeem te creëren dat die koers gewoon stabiel blijft. Probeer alles gewoon in handen, in de boezem van de Surinaamse staat te nemen. En dan bepaalt de regering wat de koers is. Dat is het. En als ik zo naar de ontwikkeling van Suriname kijk, Surinamers, kijk, ik ben nu in Nederland. Het lijkt net of man van de straat een leven leidt als een koning, als een prins, maar dat is het niet. Ik heb mijn hart nog steeds op de juiste plek voor Suriname. Wat wij als Surinamers nu moeten doen, we moeten gewoon alle partijvlaggen aan een kant zetten en opkomen voor ons land. Omdat we zien wat er gebeurt. De ene regering na de andere regering, toch? Wanneer die mensen aan de macht zijn gekomen of wanneer ze aan de macht willen komen, hebben ze zoveel beloftes. Maar het moment dat mensen al aan de macht zijn gekomen, laten ze ons als volk in de steek. Dus daarom roep ik ieder op, alle Surinamers, want in Suriname zijn we verdeeld. De Hundistanen, de Javanen, Fotoningere, Boesningere. Laten we dat stuk aan een kant zetten. Laten we ons Surinaamse vlag oppakken. En opkomen voor Suriname. Laten we alle politieke partijen aan een kant laten. Omdat door de politiek gaan we dieper in de blubber. En onze kinderen en onze nazaten, die gaan voor alles komen betalen. Terwijl wij als ouderen, die nou in de positie zijn om op te komen voor de totale Surinaamse gemeenschap, voor onze nakomelingen, onze nazaten, laten we een vuist maken. Laten we die splitsing stoppen. Dat Juna Fotoningere, Juna Hundistani, we zijn allemaal Surinamers. Want tenslotte, vandaag of morgen, we kloppen het af. Komt er een natuurramp in Suriname? De natuurramp gaat niet kijken dat jij bent Hundistan, jij bent dit, jij bent dat. Ieder gaat eronder lijden, Surinamers. Laten we de koppen bij elkaar zetten als Surinamers. Want we willen vooruit gaan zien van ons land.
We willen dat onze nazaten, die vandaag of morgen de plek van ons gaan overnemen, het beter hebben. Wij hebben het al moeilijk gehad. Dus wij zijn de strijders geweest, toch, of we zijn nog steeds de strijders die vechten dat onze nazaten en onze nakomelingen het beter gaan hebben. En daarom roep ik ieder op dat als Surinamers laten we een vuist maken. De politiek zorgt ervoor dat we uit elkaar spatten, maar tenslotte zijn we allemaal Surinamers. Dus de oproep van Man van de Straat, laten we een vuist maken, een hand in 5 vingers. Als je geen duim hebt, kan je geen vuist maken, toch? Dus eenmaal die duim er is, laten we een vuist maken als Surinamers. Die hele gedoe van fotoningere, boesningere, laten we ermee stoppen. We zijn allemaal als Surinamers met dezelfde boten richting Suriname gekomen. Het enige dat de geschiedenis heeft verbergd, de namen van de boten die de eerste Surinaamse slaven richting Suriname heeft gebracht, heeft men ons nooit verteld. Maar we zijn nu in Suriname, laten we als broers en zusters met elkaar leven. Is dat niet toch? Als dat er niet is, einde ontwikkeling. Want we gaan blijven vechten met elkaar. Dat je foto ningere, je boes ningere, je Hindustani, je Japanese, je Snezi, je Disi. Maar tenslotte zijn we allemaal in Suriname geboren. De Surinamers van hieruit, vanuit Nederland. Man van de Straat heeft het graag dat we in harmonie met elkaar leven. Want de politiek doet dat alleen maar dat zij voordeel daaraan hebben. Maar dan blijven wij in die blubber. Maar wij als Surinamers, wij zijn nou positief wat denken betreft. Toch? Dus dat is mijn oproep. Maar de verkiezingen zijn al geweest. De mensen hebben al gekozen. Ja, kijk, de verkiezingen in Suriname zijn geweest. Zo. Ieder weet precies wat er in Suriname is gaan gebeuren. Ja toch? Mensen hebben gewoon bewust stappen genomen om een soort verdeeldheid te brengen onder de Surinamers. Ja toch? Maar nu is er een andere regering en als je kijkt wat er allemaal daar zo gebeurt, dan moeten wij als Surinamers nou ons verstand gaan gebruiken. Dat, het kan zo niet verder. Het kan zo echt niet verder. Jij komt aan de macht. Om aan de macht te komen heb je zoveel beloften. Het moment dat je aan de macht bent gekomen, dan zien we andere dingen. Dus wij als volk van Suriname, nogmaals mensen, laten we alle politieke partijvragen aan een kant gooien. NDP-vlaggen weggooien, NPS-vlaggen weggooien, partijguru. Dus alle politieke partijen, want het kan niet zo zijn dat in een land niet eens 1 miljoen inwoners en daar hebben we 45 tot bijna 50 politieke partijen. Maar alle politieke partijen die komen met een belofte en wij als volk die blijven in de blubber. Dus daarom Surinamers, Man van de Straat is hier. Jullie zien me. Isabi, ik ben nog steeds bezig met mijn sociale projecten omdat ik weet dat het moeilijk is in Suriname. Waar ik kan ondersteunen, ga ik ondersteunen. Maar laten we een vuist maken als Surinamers. Want dat van, als je nou op social media kijkt, heb je mensen speciaal die panels openen om daarover te discussiëren. De mensen proberen niet de oplossing te brengen. Maar de mensen zijn alleen maar bezig met verdeeldheid. Dat Juna foto ningere, Juna disi, isabi toch? Terwijl we allemaal Afro-Surinamers zijn. Ja toch? De andere mensen die als immigranten in het land zijn gekomen, laten we iedereen omarmen. Maar de politiek heeft ervoor gezorgd dat bepaalde mensen uitspraken hebben gedaan. En de politieke leiders hebben nooit gecorrigeerd. En dat zorgt ervoor dat er een soort spanning is. Dat, foto ningere, boes ningere, hun die staan in Japanese. En dat houdt die hele ontwikkeling van Suriname achter. Terwijl als we een vuist maken als Surinamers, kan Suriname echt bloeien. Suriname kan echt bloeien, zus. Maar ik hoor dat het nu best wel vrij rustig is in het land. Men voelt toch een bepaalde rust sinds mevrouw Jennifer Simons president is van het land. Dus er is minder, denk ik, van het etnische aan de hand, maar meer
interne ontwikkelingen, zoals bijvoorbeeld in de goudsector, wat bijvoorbeeld laatst is gebeurd met die 2 jongens die zijn overleden. Wat vind je daarvan? Kijk, als we over de goudsector moeten praten, toch, dan gaat heel veel mensen gaan me kwalijk nemen. Maar dit is iets dat de politiek zelf heeft gecreëerd. Omdat ieder weet dat er zijn organisaties over de hele wereld die Suriname heeft gevonnist omtrent die hele mensenrechtenorganisatie. Ja toch? Waarom kan het niet zo zijn dat dat geregeld kan worden? Maar het probleem dat we hebben in Suriname, ik ben een eerlijk mens, je hebt NDP'ers die baat hebben binnen de goudsector. Binnen de houtsector, dus binnen alle politieke partijen heb je mensen die baat bij hebben dat nee, als die grondenkwestie geregeld gaat worden, dan is het einde voor mij. Dus dat is die hele policy. Dus daarom vraag ik alle Surinamers, kijk wat daar zo is gebeurd in Sijing, waar er een paar jonge mannen hun leven hebben gelaten, waar ze gewoon geld gaan zoeken. Ja, laten we een eenheid vormen, omdat het kan niet zo zijn dat onze voorouders hun bloed, zweet en tranen daar hebben gegeven en wij als nazaten kunnen nou niet ervan profiteren, omdat de ene regering naar de andere regering, ja, die mensen hebben alleen maar voordelen eraan, want binnen alle politieke organisaties heb je mensen die winsten maken binnen de cambio's. Binnen de houtsector, binnen de grindsector, binnen de zandsector. Dus dan gaat het moeilijk zijn. Dus wij als Surinamers, hoe dat probleem is daar zo met die jongens in het binnenland, laten we een vuist maken. En dan gaan we gewoon allemaal protesteren daar zo voor die multinational. Dat het op moet houden. Het moet ophouden. Want het probleem dat we hebben in Suriname, als er iets is met de mensen bijvoorbeeld. In Brokopondo heb je de mensen van Botopassi die zeggen nee, dat is mag Brokopondo probleem. De mensen van Albina gaan weer zeggen, dat is mag Brokopondo probleem. Dat is mag para, Otakbaga. Terwijl het is een Surinaams probleem, mensen. Laten we nog vuist maken. Het kan niet zo zijn dat onze voorouders bloed, zweet en tranen daar hebben gegeven. En dan komen er nou buitenlanders om te komen bepalen waar je mag gaan en waar je niet mag gaan. Want die mensen zetten hefbomen en security guard. Maar in het verleden was mijn oma gewoon daar zo aan het planten. Mijn opa ging gewoon daar jagen. En nou, wij van deze generatie, we kunnen niet meer van die plek profiteren. Want de regering heeft ervoor gezorgd dat multinationals nou op hun borst kunnen slaan dat dit stuk mijn terrein is. Terwijl, hoe staat het met ons? Wij zijn daar geboren. Onze voorouders die hebben bloed, zweet en tranen daar gegeven. En wij als nazaten, we krijgen nou een of andere stiefmoederlijke behandeling. Zoals de politie daar zo komt, wordt er geschoten. Toch? De politie moet me niet kwalijk nemen, maar in de korps van Suriname heb je een groep criminelen. Ze mogen naar me kijken, maar ik zeg het gewoon. In Suriname heb je een groep politiemannen, als ze richting de goudvelden gaan ze alleen maar om winsten te maken. Ze gaan niet daar zo om die jongens te beschermen, want die jongens zijn ook Surinamers. Die jongens gaan daar zo om te hosselen. Die jongens hoeven niet speciaal daar te zijn. Ze kunnen ook richting Paramaribo gaan om criminele activiteiten te ontplooien. Maar doordien die mannen een verantwoording hebben dat ik heb een gezin, ik heb een vrouw, toch? Dus laat me hard gaan werken om aan mijn geld te komen. Maar door die hele systeem, die multinationals hebben die hele korps van Suriname in hun hand. Het moment een of andere hoge functionaris van een multinational belt richting Paramaribo, dat we ondervinden last van die gariperos hier zo of wat, of poknokkers, dan zie je meteen 15 tot 20 bussen met polities en militairen die richting die concessies gaan om die jongens met geweld van daar te verjagen. Terwijl je gewoon roep die jongens, toch? Roep die jongens en hou een gesprek met ze. Dat jongens, kijk nou, het is levensgevaarlijk hier zo, toch? Dus proberen jullie op een andere manier aan jullie geld te komen. Maar stuur geen politiemannen daar zo die... Ja, de meeste van, ik durf het te zeggen, heel veel mensen beven om het te zeggen. Maar je hebt heel veel politiemannen in Suriname die drugs gebruiken. Die mannen gebruiken soekroep, perkie, alle.
MDMA. En wanneer ze daar zijn aangekomen, denken ze niet meer om het volk te beschermen. Ze denken alleen maar om het geld in hun zak te zetten. Want al het stof dat ze van die jongens in beslag nemen, wordt het ingeleverd bij de centrale bank, wordt het ingeleverd bij de korfchef. Zij hebben misschien een plek waar ze zelf gaan om die stenen te kroegen, zodat zij het goud eruit kunnen halen en dat goud gaat in hun zak. Terwijl, zo hoort het niet. Nee, maar wordt gezegd, die politieagenten, het stof moet sowieso daar blijven op het terrein. En die politieagenten kunnen er ook niet mee weggaan, want ze worden ook weer gefouilleerd en gecontroleerd bij het weggaan van het terrein. Kijk zus, ik ga je wat vertellen toch. Wie checkt de checker? In Suriname, dat is het probleem toch. Wie is degene die de checker checkt? We hebben een minister van Justitie en Politie daar in Suriname. Wie checkt de minister? Huh? We hebben een directeur of een of andere hoge functionaris. Wie checkt die mensen? We hebben een korfchef daar zo. Is er een instantie die korfchef checkt? Is er een instantie die de openbaar ministerie checkt? In Suriname is het free for all. Omdat ik weet waarover ik praat. Mensen gaan boos op me worden. Maar ik praat gewoon de nachten de waarheid. Politiemannen, je hebt pro-wagens die met blokken, stenen met goud rijden vanuit de goudconcessies, maar die blokken door. Ze bereiken de stad niet. Ze bereiken de stad niet. Dus je gaat daar zo zogenaamd om te zorgen voor orde en rust, terwijl je bent een crimineel. In uniform. Een geuniformeerde crimineel, dus dat hebben we nou in Suriname. En wij als mensen die daar zo wonen, er is geen enkele instantie waar we onze beklag kunnen doen tegen zulke mensen. Er is geen instantie. Is iets dat ik mevrouw Paratien persoonlijk heb gevraagd. Ten tijde de regering van Toki Brunswijk heeft ze me meerdere malen aan de telefoon gehad. Meneer Jones, maar ik heb er altijd gevraagd. Is er een instantie hier in Suriname waar wij als volk ons beklag kunnen doen tegen een regering? Er is geen instantie. Maar het moment je de regering tegenspreekt, toch, dan heb je direct mensen die bellen. Hij moet thuis opgehaald worden of zij moet thuis opgehaald worden. Maar wij als volk hebben geen podium. Dus ja, daarom gaan dingen precies zo. Heel veel mensen durven niet de waarheid te praten. Ik praat de waarheid en daarom, door mij de waarheid dat ik praat, ben ik vandaag aan de dag in Nederland. Heel veel van die zogenaamde activisten, ik noem ze andolisten, want je ziet het op social media, heel veel van die mensen vechten alleen maar. Dan heeft die partij geen. Ik moet geen werk hebben van een partij. Ik vecht, ik kom op voor mijn volk. Ik kom op voor mijn volk. Het is lastig dat we in een land wonen. In Paramaribo is alles koeken-ei. Maar hoe staat het met onze mensen in het achterland van Suriname? Geen enkele werkgelegenheid, geen enkele ontwikkeling. Niemand durft te starten om ontwikkeling richting het binnenland te brengen. Toch? Dus de mensen leven daar zo op goud. Maar al het goud gaat richting de multinationals. Ja toch? Dus dat is het probleem in Suriname. Sommige mensen vinden dat ik kritisch ben, maar ik ben een kritische burger. Ik heb geen tijd om op te komen voor bijvoorbeeld de NDP. Want ik weet het al, ik heb het al ervaren toch. Mijn huizen, alleen maar door die man van de straat de waarheid praat, hebben ze eerste instantie mijn auto gebrand. Mijn moeders huis hebben ze gepoogd te branden. Ze hebben 2 huizen van mijn kinderen afgebrand. Geen enkele politieke partij is me tegemoet gekomen dat we hebben een kilo spijkers voor je of een kuub grind. Dus daarom ben ik nou wijzer geworden dat wij als mensen zomaar komen op voor politieke partij. Laten we opkomen voor het Surinaams belang. Omdat tenslotte gaan onze kinderen eronder lijden. Toch? De ene regering na de andere regering maakt zoveel schulden. Maar onze kinderen gaan ervoor komen moeten betalen. Wij gaan zo meteen richting het graf. Maar we hebben kinderen, we hebben kleinkinderen. En we hebben het graag dat ons land, onze mensen het gemakkelijk hebben. Toch? Ze hoeven niet meer zo te zoeken en ploegen. Net als wat wij als ouderen hebben gedaan. Daarom ben ik altijd kritisch. Er zijn zoveel dingen die man van de straat is overkomen. Ik heb bij geen enkele politieke partij aangeklopt. Omdat ik weet, de politiek is vies, vuil en laag. Men heeft je alleen maar nodig om
bijvoorbeeld voor ze te praten, zodat wanneer de verkiezingen er is, dat deze man is een goede prater, deze vrouw. Maar het moment dat mensen al op posities zijn, dan houdt het op. Dan ziet men je niet meer. Dus laten wij als Surinamers nou alle politieke partijen vlaggen aan een kant gooien. Want op social media heb ik het heel veel met mensen aan de stok. Dat ja, deze man houdt niet van de ABOP. Nee, ik hou niet van mensen die domme dingen doen. Ik hou van ontwikkeling. Daarom heb ik het meerdere malen gezegd in mijn interviews. Dat ik als de voorzitter van de ABOP het echt meende met het Surinaams volk, vooral de mensen in het binnenland. Zou die man heel veel dingen realiseren voor de mensen in het binnenland. Ja toch? Zou die man werkgelegenheid creëren. Zou die man ervoor zorgen dat Marowijnen een hele een agrarische sector wordt. Want het is belachelijk dat mensen vanuit Cayenne helemaal moeten rijden richting Nikeri, richting Coroni, richting Saramaka om spullen te kopen. Terwijl, kijk wat er daar gebeurt, Marowijnen. Over 10 jaar, ik ben bang. Ik ben zelf, ja, ik wil het bijna niet zeggen, maar ik heb zelf ook een stuk land daar zo, Oost-West voorbij, 3 zoveel hectare. Maar doordien ik weet dat ik een man ben, ik ben een doorzetter, toch? Maar ik ben bang voor de andere mensen dat vandaag of morgen gaan de mensen naar een geldschieter. De koers nu in Suriname is 43. Ga je nou naar je geldschieter om je stuk land in ontwikkeling te brengen? Over 2 maanden is de koers 50. Over 3 maanden is de koers 60. Wanneer ga je aflossen om jouw stuk perceel weer in jouw beheer te hebben? Jouw perceel komt in handen van een of ander iemand. En dan gaan de mensen ook geld verdienen. En daarom kom ik met heel veel mensen van de ABOP in conclave, omdat ik denk verder. Zij denken alleen maar aan het geld van Ronnie Brunswijk, maar ze denken niet naar ontwikkeling. Op TikTok heb ik heel veel conclave met mensen dat iemand die zie, tomiti dan die zie, asan ano tomiti. COVID giseren COVID ontwikkeling, omdat te doe man van de straat wansani. Ronnie Brunswijk nou zo, aman op hij afkatigi. If je man van de straat, akunu sayo tek na you tapu. Ano go na Brunswijk, go na you. COVID gisteren en laten we ermee stoppen. Dat je naar foto nengere, je naar bus nengere. We zijn allemaal Surinamers, omdat if we natuurramp komt, een natuurramp nou lukt dat de mensen van Lelydorp zijn Javana, de mensen van Saramaka, dat natuurramp we kunnen alles ramang of olij eronder. Teo op een nationale rouwdag, uno op een nationale rouwdag hier aan Panesi na Surinamang wolasi. Dus laten we er Surinamers een vuist maken, laten we stoppen ermee, man. Dat ding hindert me, ik doe zoveel voor Suriname. Vanmorgen zelf was ik bezig, heel veel mensen, ik was hier onder de markt, heel veel mensen keken naar me en hey, een bakfiets met zoveel spullen. Maar het zijn alleen maar spullen die ik probeer richting Suriname te sturen om mensen te ondersteunen. En bij mij gaat het niet over dat je bent Javaan, je bent dit. We zijn allemaal Surinamers. Maar de politiek heeft ervoor gezorgd dat vandaag aan de dag praten we over Busikonde partij. Mikado Miese, soort Busikonde partij. Soort Hundistani partij. We zijn allemaal Surinamers. Dus het moment je kan programmeren dat Mina Busikonde partij, dan ben jij als leider al bezig met een verdeeldheid. Het moment je komt met Ununa VAP, kom je al met een verdeeldheid. Terwijl we allemaal Surinamers zijn. Laten we proberen Suriname tot betere hoogte te brengen. Wij als Surinamers laten we de koppen bij elkaar zetten. Dat we hebben het graag dat Suriname, we zijn een derde wereldland, dat zegt men. Maar we hebben zoveel grondstoffen. Maar het kan niet zo zijn dat, boy. Ja. Suriname is al 50 jaar, hè, nu. Maar dat is het mooie ervan. We zijn 50 jaar onafhankelijk, maar het lijkt net of we niet onafhankelijk zijn. Omdat het probleem dat we hebben in Suriname, toch? Suriname is een land, we hebben nog niet eens 1 miljoen bewoners daar zo. Maar het probleem in Suriname is, heel veel Surinamers denken niet verder. Alle politieke partijen die opkomen, als je gaat onderzoeken, worden de mensen gefinancierd door het buitenland.
Alleen maar om de economie, om de vooruitgang van Suriname te saboteren. Terwijl wij als Suriname laten we de koppen bij elkaar zetten. We weten precies hoeveel rijkdom we in ons land hebben. Maar zolang die verdeeldheid er is, gaan we niet vooruit gaan. Terwijl als we de koppen bij elkaar zetten, ongeacht welke bevolkingsgroep, we hebben elkaar nodig. We hebben de kennis van de Hindustan nodig. We hebben een kennis van de Chinees nodig. We hebben de kennis van de Indiaan nodig. We hebben de kennis van de mensen van het binnenland nodig. Omdat we allemaal Surinamers gaan zijn. We hebben het graag dat ons land vooruit gaat. Zodat dingen gemakkelijker kunnen gaan voor onze nazaten. Dat is mijn streven. Dat is mijn streven, zus. Hoe lang denk je nog? Ja, het is iets dat bijvoorbeeld, het gaat moeilijk zijn omdat je weet hoe die dingen gaan in Suriname. Mensen worden merendeels gevoed door horen zeggen. Heel veel Surinamers houden niet ervan om te lezen, om te onderzoeken wat er allemaal is gaan gebeuren. Want van de dag aan de dag is het zo dat mensen je op het hart drukken dat je van Brunswijk moet gaan houden. Niemand kan voor jou bepalen dat je van iemand moet houden. Ja toch? En heel veel mensen vergeten iets, dat vanaf je geboorte, zelf binnen je gezin, soms worden je broers en je zusters boos. Want hij is de laatste, maar nu is mama zwanger. Er komt een andere. Jouw plek, die je had, wordt aan een andere gegeven. Dus je kan geboren in een grond tapu dat je verwacht dat alles moet lopen. Als je daarmee loopt, ben je gek. Lig voor man van de straat, ja, ik help heel veel. Ik ben sociaal, maar toch niet. We kan brief dat alles mijn grond tapu loopt me. Nee, op een momentje we kan denken dat je nou low man. Omdat binnen je eigen familie, en alle familie veel lobby toch. Vooral als je kritisch bent. Dus dat kunnen heel veel mensen niet begrijpen, maar mensen geven nou aan, ja, Bouta dede, nou naar Brunswijk, dus je moet Brunswijk omarmen. Nee, ik omarm geen mensen die ik weet niet wat ik moet zeggen, if na loco, if je low, je low, if na, want sommige mensen, wanneer je te veel geld hebt, dan word je gek. Ik ondersteun alleen maar mensen die denken om ontwikkeling te brengen voor onze kinderen. Jij gaat dood morgen, Ronnie Brunswijk Bouterse is al dood. Maar Santoki is dood. Ja toch? Wat heeft Santoki voor Suriname betekend? Niks. Maar heel veel mensen kunnen op hun borstland dat Bouterse heel veel voor Suriname heeft betekend. Daarom heb ik het ook graag dat de mensen van Brunswijk, ik heb niks tegen die man. Nogmaals, mijn kleindochter moet die man opa noemen. Ik heb respect voor hem als een zwarte man, maar die man zijn ideologie is ver van mijn denkwijze. Daarom kunnen we niet op één lijn zijn. Maar als een zwarte Surinamer, milop alles er naar man. Maar mijn ideologie en die man zijn ideologie verschillen. Want als je zoveel geld hebt, brada, prong niet met goud. Dat ai, bigi bravo, zo. Maar het volk blijft pinaren. Creëer werkgelegenheid voor de mensen van het binnenland. Want je schreeuwt toch? Je bent koning, je bent een leider. Maar we zien geen enkel leiderschap in jou. Het enige leiderschap dat we zien is alleen maar, is snappen kan go to. Bigi bravo, zo. Maar er zijn zoveel mensen, kijk hoe Mungo eruit ziet. Kijk hoe Mungo Stafdorp eruit ziet. Als je naar ontwikkeling denkt, er zijn zoveel kinderen in het binnenland met zoveel talenten. Probeer Stafdorp om te bouwen in een toeristisch gebied, zodat je werkgelegenheid creëert voor de hangjongeren in het land, in Mungo en omgeving. En dan kunnen we weer geld verdienen. Probeer die zwembad daar zo weer op te starten. Want we hebben zoveel kinderen met zoveel talenten. Toch? En als je naar Suriname kijkt, de meeste talenten komen uit Paramaribo. Terwijl 100% zeker in het binnenland van Suriname, omdat ik vaker in het binnenland van Suriname ben. Die kinderen daar zo hebben alleen maar een beetje begeleiding nodig en een beetje scholing. Voordat je denkt, hebben we topsporters in het land. Maar als je alleen maar denkt om met geld en met goud te smijten, dan gaan mensen achter je rennen toch. Is precies wanneer je een kooi hebt gezet en je zet 3 bakoven erin. Wat gaat er gebeuren? Die vogels gaan toch komen? Die vogels gaan toch komen, want er is bakoven daar. Maar je hebt niks anders voor die vogels geregeld. Zie je? Dus dat stoort me een beetje. En wat me meer stoort,
Telkens wanneer een man van de straat praat hoor je, deze man houdt niet van de mensen van het binnenland. Maar deze man van de straat, ik ben trots op mezelf. Hè. Ik heb ervoor gezorgd dat in het verre binnenland, in een dorp, Cornelis Kondre, waar je 9 uren lang in de boot moet zitten, man van de stad heeft ervoor gezorgd dat de mensen daar zo vandaag aan de dag een goede school hebben. De leerkrachten hebben een goede onderdak. Ook in het dorp Botopassi hebben we ervoor gezorgd dat de mensen daar zo goede scholen hebben. Dus waarom kunnen wij als Surinamers bepaalde dingen niet doen zonder de politiek? Ja toch? Ik zeg de mensen van het binnenland dat in Guyana, mijn vader is Guyanees. Ik ben God dankbaar, ik ben in Suriname geboren. Ik heb de Surinaamse mentaliteit, maar die fighting spirit van de Guyanezen zit in mij. Dezelfde dorpen die we in Suriname hebben, hebben we ook in Guyana, maar ze hebben andere benamingen. Toch? En dan moet je kijken, in Guyana zitten we niet op de regering te wachten. We hebben scholen nodig. In het achterland, wij beginnen alvast een gebouw op te zetten om de regering te wijzen dat we hebben deze school nodig. Maar door de jaren heen is het al zo geweest dat de ene regering na de andere regering heeft de mensen in het binnenland nooit gemotiveerd en gestimuleerd om voor zichzelf te denken. En daarom is het zo dat de ene regering na de andere regering continu met boten gaat om zogenaamde sociale steun te brengen voor de mensen in het binnenland. Terwijl creëren werkgelegenheid voor de mensen in het binnenland. Dan gaan de mensen ermee ophouden om hun hand open te houden voor de regering, toch? Ja toch? Maar de regeringen, de ene regering naar de andere regering, hebben baat eraan dat we hebben het graag dat de mensen van het binnenland telkens aan de bel moeten trekken. Dat die. Terwijl creëer werkgelegenheid voor de mensen, creëer ontwikkeling voor de mensen daar. Het is lastig als je in sommige dorpen in het binnenland gaat en dan zie je scholen daar. Maar als je weer gaat kijken, is het tot de 6e klas. Om naar de middelbare school te gaan, is je kind noodgedwongen richting Paramaribo te komen. En het probleem dat je hebt als je kind of je zoon of je dochter richting Paramaribo komt. Ze komen bij een tante. Al die kinderen van tante zijn leergierig, die gaan naar school. Dan heeft je zoon of je dochter geluk. Maar komen ze bij een tante waar er daar zo een losbandig leven wordt geleid. Dan moet je weten, jouw 13-jarige dochter of jouw 15-jarige dochter die zo pinter is. Zij gaat naar de Famuras, want ze kijkt naar de nichtjes. Oh, mijn nicht gaat naar Cayenne wanneer ze wil. Ze gaat naar de Goudvelden wanneer ze wil. En wat gebeurt er met zo'n kind die pinter is? Wat gebeurt er met zo'n kind? Je komt naar Paramaribo om verder ontwikkeling te krijgen. Maar je krijgt die steun niet, omdat in Paramaribo is het weer anders. Dus daarom is mijn streven de mensen van het binnenland. Ik weet dat heel veel mensen boos op me worden wanneer ik zo praat. Maar ik heb mijn hart op de juiste plek voor Suriname. Ik ben een van de eerste activisten die achter slot en grendel ben geweest om de mensen van het binnenland. Omdat ik het niet graag heb dat de ene regering na de andere regering onze mensen voor het gek houdt. Kijk, nadat de dam gebouwd is, toch? Nadat die dam gebouwd is, ja, die stroomkabels gaan dwars over die mensenhuizen richting Paramaribo. En alle ontwikkelingen zijn Paramaribo. Maar nu hebben we een leider toch? Want iedereen praat over een leider. Hij is de koning van de mensen van het binnenland. Maar wat doet die koning zelf? Hij zelf neemt de mensen gewoon als een kiek op de Malone en Baga. Je brengt geen enkele ontwikkeling naar daar. Probeer met, je hebt zoveel geld. Begin in bepaalde gebieden scholen op te zetten. Middelbare scholen, vakgericht onderwijs. Man van de straat is nu bezig. Heel veel mensen weten het. Ze hebben me vanmorgen gezien. Ik was in mijn bakfiets hier zo op de markt. Rollator, rolstoel. Alleen maar om mensen in Suriname te ondersteunen. Ja toch? Dus laten we daarmee beginnen. Als je zegt dat je een leider bent van onze zwarte mensen. Want iedereen zegt, Bakabouta naar Brunsie. Bakabouta naar Brunsie. Oké. Dat if Brunswijk want niet meer afvolgen, we gaan in bakken. Dat doe geen gekke dingen. Start met ontwikkeling. Start met projecten, want je hebt zicht in Brunswijk, die al bestaat sinds
5 jaar terug, maar tot nu toe heb ik geen enkele filmpjes gezien wat Stichting Ronnie Brunswijk voor Suriname heeft betekend. Nou, volgens mij was hij bezig met scholen in het binnenland. Scholen? Welke scholen? Scholen in het binnenland. Welke scholen? Dacht ik hoor. Ik denk het niet hoor. Want als die man scholen, en de enige school dat die man kan slaan op zijn borst, is die school van Mungo. Die regering Bouterse had gerealiseerd, heeft hij gebracht naar Mungo Tapu. Volgens mij dat is de enige school. Want als je in het verre binnenland gaat, dan zie je werkelijk toch, leerkrachten hebben geen goede huisvesting. De mensen in het binnenland, andere mensen gebruiken zwarte zakken als pampers. Het kan niet. Het kan niet, zus. Huh? En je bent in een regering, je bent zo kapitaalkrachten. Waarom stimuleer je je mensen niet om te gaan voor import-exportvergunningen? Want alle import-exportvergunningen zitten in de handen van de VAP'ers. Je hebt zoveel geld, start een combi-markt richting boven Suriname, boven Marowijnen. Waarom moet een blik sardine in Suriname, laten we zeggen in Paramaribo, 20 gulden kosten, maar in het binnenland is het 60? Vervoerd worden naar het binnenland toch? Ja, maar als je zoveel geld hebt toch, want men moet je koning noemen. Ja toch? Je wil de naam van koning dragen toch? Juna koning voor blakama iwantja blakama konawang. Dan ben je zorgen dat unu blakasma in het achterland voezerenang. Wat ontwikkeling komt. Die mensen kunnen hun dingen dezelfde prijzen die in Paramaribo gehanteerd worden, ook daar kopen. Tot slot. Ja, dus tot slot wil ik zeggen, Surinamers, man van de straat, ik doe een oproep op ieder weet het. Ik ben een diehard Boutist, ik ben geen NDP'er. Bouterse is al overleden, de NDP zie ik niet meer. Ik blijf met de ideologie van Bouterse rondlopen. Dus daarom zeg ik jullie, laten we alle politieke vlaggen in de containers gooien. Want je rent achter NPS, je rent achter de NDP, je rent achter Palu, je rent achter dit, je rent achter dat. Ten slotte blijven wij alleen in die blubber. Dus laten we onze Surinaamse vlag oppakken en dan vechten we voor Surinamers. Dan vechten we gewoon tegen de ene regering na de andere regering, want ze komen ons alleen maar belazeren. Dat is mijn wens, Surinamers. Dus ik heb het graag dat jullie als Surinamers even gaan bezinnen. 5 jaar Santoki Brunswijk. Het is niet gegaan. We zijn dieper in de blubber gegaan. Nu is het weer 5 jaar Jannie Simons, Gregory Rusland. Toch? En dan zien we weer wat er daar gebeurt. Dat de minister van Justitie gewoon klakkeloos, iemand die niet eens kan zingen, mi kondre tru mi lobby you, laatst om te zien God zij met ons Suriname, neemt als beleidsadviseur. Dat wat gebeurt er met onze kinderen die zijn afgestudeerd? Want het is dezezelfde Brunswijk en Santoki die schreeuwden ten tijde van Bouterse. Er kwamen duizenden studenten die afgestudeerd zijn voor mijn poort, die geen werk kunnen vinden. Maar nou neem je gewoon een fucking saya. Sorry mensen. Een saya die niet eens mi kondre tru mi lobby you, God zij met ons Suriname uit het hoofd kan zingen als beleidsadviseur van de ministerie van Justitie. Terwijl, Als adviseur, niet als beleid, maar gewoon als... ja, die man is beleidsadviseur. Die man is beleidsadviseur, adviseur of no adviseur. Die man maakt beleid uit binnen de justitie toch. Dat hoe staat het met onze kinderen in het binnenland die zijn afgestudeerd? Hoe staat het met onze kinderen de leiding die zijn afgestudeerd? Dus laat het ophouden een keertje in Suriname, kill. Ik heb mijn hart op de juiste plek voor Suriname. Ieder weet het, man van de straat. Ik ben niet een rijke man, maar ik kies Asegi voor een opperbouwmeester. Nanga de bigis me feilukumi. Voor kan ta ondersteunen onulek stramang pemimang. Maar voor de rest mensen kouteren we alle de politiek vragen gewoon zeggen. Ko vet gisranang. Want je vet die NDP. Mi vet die NDP ten weri. De man bro mi waji de man misif bro mi ma ozo de man bro ala tu ozo mi. Nooit NDP bij 1 kilo speaker Jimmy. Ik durf het te zeggen. Daarom ik mijn vet die een politiek partij moro. We vet gisranang. Toch? En als Sansa meer ziet dat boom voor me,
Moro beter man kenka systeem in een volkslied. Want de mij zingen strijd wie no sa vrede. Maar moro beter man zingen dat strijd no is strijd. Want we vrede Surinamers zijn de bangste mensen in de wereld. 1500 Surinamers snap je voor protesteer. Toedroen skoutu. Toedroen skoutu zeg ik moet uit wat je mij zo toeschot. Voordat je denkt, smadoro atoso. Smalonbok sang wat je boskin die alasani. Huh? Laten we opkomen voor Suriname, man. Laten we opkomen. Als ze mij zingen, strijd wie no sa vrede. Surinamers na moro vrede volk zijn daar grond op. Ik durf het te zeggen. Terwijl, een volkslied zingen, strijd wie no sa vrede. Gado de uvesi, man. God bepaalt wanneer je doodgaat. Koufet afeti, man. De ene regering na de omloop in Guyana, hè. Mi pana Ingrisman, maar fighting spirit voor de Ingrisman den mi. In Guyana, if a regering pot wan bord jaso, taki we beginnen wan broki jaso 15 december en a broki ekba 14 februari. Dem sabik ba 15 februari if a broki nog ba. Heer Guyana snap dat be. Maar in Suriname wat ga je hebben? I talk. Die hier maar salongo dape. Na NDP'sma, na ABOP'sma. We zijn allemaal Surinamers. De ene regering na de andere regering. De vervoerlijk alata. Maar na onulek volk hele ronder. Maar we vinden ik de vragen. Ik ben NDP'er, ik ben dit, ik ben dat. We zijn allemaal Surinamers. Topota Kofukawang, mevrouw Simon Serviuelo en Purva Heristuru. En daarom zie je dat heel veel van die activisten, de zogenaamde activisten, ze zijn geld gehaald bij politieke partijen. Man van de straat heeft het gedurfd. Mina enige activist, zijn durving, voetja, protestanten, gotina, kantor of santoki. Die filmen zijn er. Omdat die mina tek money na een politieke partij. In een man serieus, een moment je serieus kra. Want je bari, je komt tot op voor het volk. Maar dan baka dat een politiek my belly undercover. Tak boro komt ik 10.000. Dat zei ik heb sa. Tete ka 10.000. In een jonyama 10.000. Maar zonder denk ik dat ik hoor een heel community voor de gek. Te karmo koyo takas madui. Anos madui. Na you do you serefi. Omdat you serieus kra. You serieus eigen ik man van de straat. Een man die is necessair en krak in ons ma. Trouwens, Nono de ook toen naar street media. Ook een jugu. Want er is hun werk beloofd. Of er is iets hun beloofd. Kijk, wat vind je van dat ding van street media? Allemaal sabi schrijft tapa jari voor NDP. Boemvoer de saka sometaking. Ze mogen boos op me, maar boemvoer de saka nooit beloofd van mij. Omdat hij het moment ik persoonlijk met Bouterse wilde praten over de pijnpunten, dan mi ben jagi alles maar. Mine moei, gewoon bij tijd dat hey, heren, mo leg ons aan uit toch. Her die we wakabaka kellek sukru mira, no na unu beurt. Mi e ben wachti de tapajari oser, no na mi momenti na de tramanja unu wantak na voorzitter. Omdat een probleem. We hebben zoveel gedaan. Mensen mogen boos worden. Man van de straat heeft 10 jaar lang tot 15 jaar lang op het terrein van de NDP gewoond. Samen met opa Alva. No meneer Abraham, no want de saka dat ze mogen boos worden. Nooit one day, den taki man van de straat, was zoeken rokoji aan milieubeheer, en zoeken kantoor rokoji. Milieubeheer. Dat is don dat mijn volk ding. Maar mi def mi, omdat mi nou een boot is, mi aan een NDP'er, mi be wakabaka ideologie voor bouterse. Maar door die muziek ba, tak dat hij me bij een tak naar mijn voorzitter, dat wist meneer Oosburg, wist Suma bij erbij, gewoon me bij mijn bari, tak hey heren, zei ik heb sa, her die wakak babaka kellek sukurumira, no na mi beurt, no na beurt. Zo is het gerealiseerd dat unu lek man sabe oroko de nanga neti tapajari oser nanga meneer opa Alva. Na so isi unu kon
Fini, one piece doti. Maar if naf den saka voor saka dapat dapat jari oser. Nooit was aan voor bezetiëren. De meid denk ik zo den familie den buiten meid naar de sociëteit. En daarom ik wan kon opdraaien. Kom niet meer op voor een politieke partij. Kom op voor het Surinaamse volk. Koutroe, à la politieke partij vragen. Hoe kan spoel den door zijn vrienden Kumakoisi? Abob vragen, want Abob dat na helemaal boeria. NPS, just the same. Dus à la politieke partij is alleen maar om mensen te manipuleren. Nou, ik voor de man ben gebruikt, dus maar NPS toch. Bala gender, de man pot bala gender zogenaamde dat meneer Van Gendrik, dat wil ik zogenaamde DNA-lid voor vertegenwoordig Marowijnen. Zo'n ontwikkelingen man tjakontje Marowijnen, zo baby en man make dat. Op den duur, die is maar binnenland kies den schrevi. Op den duur, die is maar binnenland kies den schrevi. Na direct de man make one pokoe ook. Bala gende ho, ange masini mofu. Bala gende komoto, tena foto, ange, zo baby man make dat. No ontwikkeling. Dus je ziet het, soms worden mensen gebruikt om zogenaamde mensen te vergaren voor de politieke partijen. Maar op het moment dat heb gedaan, ook bij de VAP, Yarim Gadam heeft gezeten in de assemblee voor de VAP tot zijn dood. Nooit is die man een directeur geworden. De VAP had die man alleen maar nodig om stemmen te vergaren in het binnenland. Zie je toch? Dus wij als Surinamers laten we nu ermee ophouden. Gooien alle politieke partijen weg. En dan komen we op voor het Surinaams belang. Omdat tenslotte leiden wij als volk alleen maar eronder. Wat er nu gebeurt, onze kleinkinderen gaan morgen ervoor komen betalen. Maar iemand moet leiding geven, toch? In Suriname hebben we een spirituele leider nodig. Want ma, sa kan tjara sa na volk ko je fasi konawang. En een leider, sa e vriend na money en mek zomaar een volk nego vooruit. We hebben gewoon een spirituele leider nodig die de hele natie bijeen kan brengen. Maar boemvoerster na masribiga pisdati, bouterse na gado besen en konjuno. En daarom ik boemvoerster na manolo van metaki. Als wij als Surinamers die hier in Nederland zijn, ons hart op de juiste plek hadden voor ons geliefd land. Bouterse no bedede. If unu lekser na zijn Libija in Europa, toch, omdat je heel veel Surinamers hebt, toch, die hier zo zijn gekomen om Bouterse zijn naam te verslechten. Toch? Dan kijk wat er weer is aan gebeuren. Toch? Dus als het over de Surinaamse politiek gaat, kunnen we de hele dag praten. Toch? If alles er nou bij op de atitape juiste pressie Bouterse omdat Bouterse zo doen, dan laten we ons land dekoloniseren. We kunnen alles. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Degi Sofia, Flora commit new weer, Bronzy Albina, ina still meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri, Koroni, komit Saramaka, Matareti Doti, komit Patamaka. Dape go she's ana beautiful. Dape go she's ana.
waar ik me thuis voel. Ook aan Gimato, de ook bij pleidoel. Ja, we go stuka, fuka bereik doel. Maar we kom baka Srana. De voorbereid boem. Hoe schreef je viering, alibi en ijsvoer. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom baka Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Want na wan shi a faya lik die baka. Srana mushai, was vet die baka. Begi god of knapa of fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Taora lobi in Juati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te goed mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan. Dat make me biggest part no komita dave mi greedy. Who want chin san voor de chief me kanyang. En de wan sada Europa o me yari etang. Ma feel de srefi le kwan jaja trana man. Uno hoor not lo, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana.